Sietske H. uit Nijbeets had polymicrogyrie, een hersenafwijking. Dat is vanmiddag bekend geworden bij de behandeling van de hege beroepszaak. Symptomen daarvan binnen net plannen kunnen, geen warmbesef en zelfsreflectie hebben. Sietske wil helpen haar en vraagt om een TBS-behandeling. Vervoersbedrijf Arriva bestelt 274 nieuwe bussen bij bussenbouwer VDL op het Jereveen. Van de morgen is de water ondertekenen. Arriva neemt in december het provinciaal busvervoer van de komende 8 jaar oer van Connection. Daarvoor zullen de nieuwe bussen onder oren broekt worden. De beveiligingscamera's in de Ljouwter Binnenstad doggen het net goed. Dat zei de PvdA-fractie in Ljout. Zij vinden dat het gemeentebestuur actie ondernemen moet. De camera's zullen geregeld uitvallen, zwart-wit beelden niet aan in plak van kleur en hing je op gewoon te donkere plakken om goede beelden te matchen. Op Harkema had 2 jonge famkes onjef te dienen omdat ze lastig vallen binnen toch 2 jongens op een fiets. Dat waren de Aran snijdt een beetje op de Vogelkamp op een paard jonkende voetbalvelden. Op dat stuit wie krijgt een voetbalwedstrijd aan en roenen een prottenmeesken oer het paard. De politie is op zoek naar mogelijke tjoegen. Vannacht is het droog en wordt het zo'n 9 graden. Morgen droeg zonneschijn waar met zo'n 16 graden en jongens komen er buien.